Rijk heeft geen geld over voor onveilige afrit A58. Het is vrijdag 22 november. Dit is Zeeland Nu. Kabinet wel voor treinverbinding naar Gent. Zorgen over nieuwe wet verplichte GGZ. En restaurants dupe van Sasse wegafsluiting. Goedenavond. Goed en slecht nieuws vanuit Den Haag voor Zeeland. Het kabinet is enthousiast over een treinverbinding tussen Terneuzen en Gent. Maar niet over meebetalen aan het veiliger maken van de afrit van de A58 bij Ierseke. Door slechte doorstroming zijn er al lange tijd levensgevaarlijke situaties bij de afslag bij Kruiningen. Zeeland had het Rijk om 17 miljoen euro gevraagd om de verkeerssituatie veiliger te maken. De provincie gaat nu kijken hoe de eigen plannen toch nog kunnen worden gerealiseerd. Er kwam ook goed nieuws uit Den Haag. De ministers van Infrastructuur en Waterstaat schreven in een brief aan de Tweede Kamer dat zij ruim 20 miljoen euro uittrekken voor de sanering van de Schependijk in Terneuzen. De vervuilde grond daar moest worden afgegraven voor de aanleg van een nieuwe zeesluis. Het Rijk neemt de helft van de kosten van de sanering op zich. De andere helft wordt betaald door de Vlaamse overheden. Daarnaast lijkt de spoorverbinding tussen Terneuzen en Gent eindelijk van de grond te komen. De regering wil met alle betrokken overheden in Nederland en België een intentieverklaring opstellen over het aanleggen van die spoorlijn. In eerste instantie is de nieuwe spoorverbinding alleen bedoeld voor goederenvervoer, maar op termijn kan de lijn ook dienen voor personenvervoer. Er zijn zorgen over de nieuwe wet verplichte GGZ, die gedwongen zorg regelt voor mensen met psychische problemen. Met de wet kunnen mensen niet alleen gedwongen worden opgenomen, maar kunnen er ook dwangmaatregelen thuis worden opgelegd. En dat laatste vinden patiëntenverenigingen onwenselijk. En ook gemeenten hebben nog veel vragen over de nieuwe wet. Maar zorginstelling Emergis is er klaar voor. Ik denk dat de nieuwe wet beter aansluit bij de huidige praktijk. We zijn in de loop der jaren steeds meer aan huis gaan behandelen. We vinden het heel belangrijk dat de patiënt zoveel als mogelijk zelf regie houdt. En de rol van de familie is steeds groter geworden. En dat zijn allemaal uitgangspunten van deze nieuwe wet. Iemand verplicht zorg opleggen is sowieso al een aandachtspunt. We weten daar iets over vanuit cliëntperspectief. Dat dat ook verder uitgebreid kan worden naar de thuissituatie, dat vind ik een lastige. En dat zegt Irene van der Giessen, die zich nu inzet voor mensen met een psychische kwetsbaarheid, niet zomaar. In het verleden had ze zelf te maken met dwang. Zo verbleef ze lange tijd in een isoleercel. De meeste mensen, net als ik, ervaren dat als buitengewoon traumatiserend. Dus eigenlijk terwijl je zorg nodig hebt, krijg je nog eens een keer een trauma erbovenop. Nou, wat in de nieuwe wet ingewikkeld is, ik moet er niet aan denken dat die stap zou worden gemaakt naar mijn thuisomgeving. De enige plek waar ik veilig ben. Ja, ik denk niet dat de bedoeling is van de wet dat we mensen thuis in hun eigen huis gaan opsluiten. Maar soms komt het voor, bijvoorbeeld, ik heb wel eens meegemaakt dat ik met familie was en de familie zei, misschien is het wel goed om nu even de deur op slot te draaien, zodat iemand niet de straat op kan lopen. Ja, dat zijn dus hele kortdurende momenten ter overbrugging, waar ik denk, ja, dat deden we toen op basis van gezond verstand en goed hulpverlenerschap. En het is fijn dat daar nu een wettelijk kader voor is. Mensen thuis opsluiten is dus absoluut niet de bedoeling. Wel kan het gaan om het verplicht innemen van medicijnen of het verplicht contact houden met de behandelaar. Maar ook met die dwangmaatregelen heeft Irene van der Giessen moeite. Al ziet ze in de praktijk hoe lastig het is. Ook ik ben af en toe wanhopig. Want als je weet dat iemand het heel goed doet met medicatie, bijvoorbeeld met antipsychotica, en op het moment dat hij die niet slikt, dat er een heleboel gedoe ontstaat, denk ik ook, oh jee, als dit maar goed gaat. Maar dwang gaat nogal ver. Het gaat echt over iets zeggen over iemands lichamelijke integriteit, over iemands psychische integriteit. Naast belangenbehartigers maken ook de Zeeuwse gemeenten zich zorgen. Zij krijgen een grotere rol. Ja, er gaat nogal wat veranderen. We krijgen er een taak als gemeente weer bij van de Rijksoverheid. Ja, er komt een meldpunt bij de gemeente. Dan kan daar dat keurig netjes gemeld worden. We weten niet wat dat met zich meebrengt voor het personeel. Dat is voor ons nog een beetje een groot vraagteken. Toch zien alle partijen ook de voordelen van de nieuwe wet. Ik denk dat de familie meer mogelijkheden straks krijgt om hun zorg te uiten. Dat gaat via de gemeente. Ze krijgen wat dat betreft een wat uitzonderingspositie ten opzichte van de andere burgers. Dat partijen wel meer met elkaar gaan samenwerken. OM, gemeente, verzekeringspartijen, instellingen. En dat zijn denk ik wel positieve ontwikkelingen. Dat de inspraak van cliënten veel beter geregeld is. Ook van hun naasten. Dus dat vind ik wel degelijk een goede zaak, ja. De trajectcontroles op de Zeelandbrug en op de rondweg van Sluis worden over een paar maanden aangezet. Eerder zouden de controles dit najaar al werken. Maar het OM heeft meer tijd nodig voor het inregelen van de apparatuur.
Er is voor deze wegen gekozen omdat hier het risico op verkeersslachtoffers het grootst is. Cultuur, historie, dat is niet alleen oude sani, maar dat zijn ook zaken die voor de toekomst nog nuttig kunnen zijn. En daarom zijn alle historische bouwwerken die ons tegen de zee hebben beschermd nu gebundeld in een boekje genaamd Welk kustverhaal zie jij? Het waterschap wil deze historische informatie in de toekomst gebruiken om de bouwwerken te beschermen bij werkzaamheden op en aan de dijken. Ze hebben wel een bijzondere status, dus dat wil zeggen dat we altijd goed moeten kijken hoe kunnen we het behouden of hoe kunnen we het restaureren. Het varieert van bunkers tot paalhoofden, tot landbouwhavens, vuurtorens. Nou, het is te veel om op te noemen. En deze boerderij in Arnhem-Muiden heeft de Zeeuwse Erftrofee gewonnen. De prijs is een initiatief van de ZLTO, die boeren wil belonen die investeren in duurzaamheid. Zo zie je, de verrassingen zijn de wereld niet uit. Wij hebben ons aangemeld en blijkbaar was deze boerderij, vonden ze zo mooi, dat wij voor dit jaar de Erftrofee gewonnen hebben. De familie Kodde kreeg de prijs vooral vanwege de oude schuur op het erf, die behalve een rijksmonument ook nog steeds in gebruik is als boerenschuur. Alhoewel zo'n monumentale schuur de familie ook wel belemmert. Daarom zijn de mogelijkheden om te moderniseren zijn heel beperkt geworden. En dat vinden wij wel een negatief puntje. Op maandag en woensdagochtend grijpen verschillende ouderen in Borselen naar de telefoon om een plekje te reserveren in het busje dat ze naar verschillende uitstapjes brengt. In 10 jaar tijd is het Borselse busje zo'n succes gebleken dat er een nieuw voertuig nodig was. Je moet ook oppassen dat je niet al te hard door de bochten scheurt, want dan gaan kantelen de rolstoelen en zo. Dus daar moet je een beetje opletten. Doordat mijn schoonouders af en toe meegingen met de Borselse Sprinter. En dat vonden ze verschrikkelijk leuk om ook eens ergens anders te kijken dan alleen op de eigen dorp. Dus ik dacht, als ik ooit gepensioneerd raak, dan wil ik dat als chauffeur doen. Zo is het gekomen. Ik was gestopt met werk en ik wilde toch wel heel graag wat vrijwilligerswerk gaan doen. En mij leek het ontzettend leuk om daar bij de Borselse Sprinter te helpen. De vrijwilligers halen de ouderen op die zich vandaag hebben aangemeld voor een ritje met de Sprinter. Ze gaan koffie drinken en taart eten in Arnhem-Muiden. De ouderen hebben allemaal zo hun eigen verhaal om mee te gaan met de bus. Dat ik toch op plaatsen kom waar je eigenlijk ook zonder auto, of met een auto, ook niet zo gauw alleen naartoe gaat. Mijn man is bijna 3 jaar geleden overleden. En ja, dan kom je toch een eind alleen te staan natuurlijk. Hè? Alleen naar een restaurant is ook niet leuk. Dus ontmoet je andere mensen en zodoende kom je dan toch een beetje leuke contacten krijgen. Als je zelf rijdt, dan kan je ook niet in de natuur zitten kijken. En dat zie je nu al rondom. Dan ben ik wel eens poos stil. Dan denk ik, nou heerlijk, dan kan ik niet zo allemaal rondom zitten kijken en ervan genieten. Na 10 jaar hebben de vrijwilligers een nieuwe bus gekregen van de gemeente. Deze rijdt niet alleen lekkerder, het is ook een stuk makkelijker om een rolstoel mee te nemen. Ik heb de vorige 10 jaar was ik de eerste erin. En nu weer de eerste in deze nieuwe bus. Dus met 10 jaar misschien nog een keer. De vering, alles is prima in orde. En dat je dan niet meer zo met z'n drieën bij elkaar hoeft te zitten. Dat je allemaal een beetje de ruimte hebt, zo, maar dat is ook wel prettig. Ontzettend leuk. Als je die blije gezichten ziet, dan daar haal ik heel veel voldoening uit. Mosselrestaurants in Filipijnen hebben last van de afsluiting van de Westkade in Sas van Gent. Die weg is sinds eind februari dicht, omdat hij spontaan kan verzakken of wegschuiven. Daarmee is een drukke verkeersader in het grensgebied van Midden-Zeeuws-Vlaanderen afgesneden. De mosselrestaurants zeggen dat de lange afsluiting ook voor hen gevolgen kan hebben. We zijn eigenlijk voor 90% afhankelijk van mensen vanuit de richting Gent en omstreken die met de auto Filipijnen willen bereiken. Dat is ons grootste deel van ons gastenbestand. Nou, we hebben nu echt te maken met geïrriteerde gasten die ofwel fout rijden, heel veel vertraagd aankomen, ofwel mensen die het helemaal niet meer weten te vinden, ofwel mensen die zeggen we doen het niet meer want we rijden veel te lang. Kijk, de Westkade die is afgesloten waar het dus eigenlijk allemaal om gaat. Dat is de aorta van de
het economisch gebeuren in Sasvagent en in Filipijnen. Ook deze Brabantse ondernemer merkte dat Filipijnen minder goed te vinden was vanuit België. Hij kwam te laat voor zijn afspraak. Vanuit het Belgische gedeelte deze kant op is het echt wel af en toe een beetje zoeken. Dus het was even zoeken, maar uiteindelijk hebben we het toch gevonden. Dus het zou iets beter kunnen, die bewegwijzering richting de Filipijnen. Meer mosselrestaurants zeggen last te hebben van de afsluiting. De ondernemers vonden al dat hun dorp slecht stond aangegeven op de verkeersborden. Op de Westkaderoute stonden de borden wel, maar die is nu voor een lange tijd dicht. En ik denk dat het een heel kleine inspanning is om gewoon in ieder geval de aanduiding Filipijnen van alle richtingen die het dorp benaderen is aan te geven. Gewoon een paar borden plaatsen. En het is opgelost. De restaurants hebben het bordenprobleem eerder aangekaart, maar dat loste niets op. Maakt u zich zorgen voor uw restaurant? Echt zorgen niet, maar het scheelt. Het scheelt ons heel veel klanten. Hè? Maar om die mensen over 2-3 jaar weer terug te krijgen, dat zal het probleem zijn. Ik durf nog niet te zeggen dat we nou tafels aan het mislopen zijn, maar we merken wel dat de mensen het een bezwaar vinden dat ze zo lang onderweg zijn en dat ze de tweede keer, denk ik, zich wel eens gaan bedenken van god, we hadden een reistijd van normaliter 35 minuten en nu hebben we 1,5 tot 2 uur gereden, gewoon omdat we de weg kwijtraken. En de vergunning voor de werkzaamheden aan de Westkade wordt naar verwachting binnenkort afgegeven, waarna het werk aan de kade kan beginnen. En die werkzaamheden duren dan waarschijnlijk nog een heel jaar. Hoewel het voor deze fietsers nog wat koud was, was het met 10 graden en volop zon wel een stuk aangenamer buiten dan gisteren. Morgen is het vrij bewolkt en kan er zo nu en dan een buitje vallen, maar veel zal het niet voorstellen. Wel wordt het wel ongeveer net zo warm als vandaag, maar wel met een stevige wind uit het oosten. En straks in de serie over de slag om de Schelde blikken we terug op een wel heel historisch moment. Koningin Wilhelmina, die bij Ede na 5 jaar weer voet op Nederlandse bodem zet. Er was geen grens, dus met meel is de grensstreep getrokken. En dan heeft ze om 1:45 eerst de voet op Nederlandse bodem gezet. Dat straks dus, gevolgd door het uitgebreidere weerbericht voor het hele weekend. En voor nu nog een fijne avond, goed weekend en tot morgen.